Al een paar jaar leggen Wim de Meester en Kees Stoutjesdijk stuk voor stuk de verhalen vast van de oorlog die zich boven Zeeland afspeelde van 1940 tot 1945. Per eiland puur monnikenwerk. Ons boek staat vol met kopieën van originele documenten, met foto's, met getuigenissen, naam en toenaam. En natuurlijk de pure archiefgegevens met vermelding van de bronnen. Na Noord-Beveland en Schouwen is Zeeuws-Vlaanderen aan de beurt. Ook hier eiste de luchtoorlog zijn tol van burgers, soldaten en vliegeniers. Met soms een geluksvogel. Zoals de Amerikaan Jim Keelan. Met zijn B-17 wordt hij door de eigen vuren van een andere B-17 neergeschoten. Komt in het water voor de kust terecht. Is de enige die overleeft van zijn bemanning. Hij weet in zijn dinghy te komen, zijn bootje. Waarmee aan het eind van de dag nota bene nog wordt gered ook. En dan is het nog niet meer klaar. Daarna komt hij nog een keer met een B-17 in het water terecht. En dan wordt hij er zelfs nog een tweede keer gered. Dus dat is wel heel bijzonder als je op die manier heel veel mazzel hebt. Nou, als we kijken, daar staat het trafohuisje. En het vliegtuig kwam dus over Filipijnen heen gevlogen, al heel laag. En eerst dus met zijn linkervleugel. Waar ze kunnen, nemen ze zelf een kijkje op de plekken waar het zoveelste drama zich heeft afgespeeld. Hier tussen de schuren en het woonhuis is hij neergekomen. En dat is natuurlijk een enorme winst om het verhaal zo overtuigend mogelijk te krijgen. Naast de behoefte om de luchtoorlog boven Zeeland compleet te documenteren, is er de dankbaarheid van de nabestaanden als motivatie voor de Meester en Stoutjesdijk. Dus dat als je die verhalen in beeld brengt, je ziet dat we hier aandacht voor hebben in Nederland, waar ze ook gesneuveld zijn en vaak ook begraven liggen. Dat is voor ons een heel belangrijk doel van waarom we het doen. Naar verwachting zal over 6 jaar het laatste woord van de beide heren over de luchtoorlog boven Zeeland geschreven zijn.